Wil je een BV oprichten en wil je weten hoe je deze moet oprichten en wil je weten wat de voordelen ervan zijn? Kijk dan verder. Hi, welkom. Welkom in deze video. In deze video ga ik je uitleggen wat een BV is en hoe je deze moet oprichten. Ik ga je ook uitleggen wat de voordelen ervan zijn bij het oprichten van een BV. Ben je nieuw bij deze kanaal? Vergeet niet te abonneren. Ik ga je tijd niet verspillen. Laten we maar beginnen. Zoals je ziet zijn we in drawing board. Ik ga even uitleggen hoe het zit met een BV. Als je een BV opricht, dan richt je eigenlijk een entiteit op. Dat is gewoon een bedrijf dat rechtspersoonlijkheid heeft. En dit houdt in dat het bedrijf gewoon op zichzelf leeft. Dus met andere woorden, als het bedrijf contracten aangaat, dan gaat het bedrijf contracten aan met derden. Als iets is, dan kan je het bedrijf aansprakelijk stellen, niet jij als persoon. En binnen het bedrijf heb je aandeelhouders. Als je eentje hebt, dan is het één aandeelhouder met 100%. Als je twee hebt, dan heb je twee aandeelhouders met 50%. Maar het ligt eraan ook hoe je deze verdeelt volgens statuten. Het ligt er ook aan wat je invult volgens statuten. Daarnaast heb je directeuren. En dit zijn meestal bestuurders van het BV. Zij gaan meestal contracten aan namens BV. Zij verrichten gewoon de dagelijkse taken binnen BV. Daar komt het eigenlijk erop neer. Je kan meerdere bestuurders hebben, één aandeelhouder, maar je kan ook meerdere aandeelhouders, één bestuurders. Als je maar gewoon bestuurders hebt die gewoon bedrijf runt. Stel je voor je bent in je eentje en je bent 100% aandeelhouder en ook directeur, dan kan dat ook. Aandeelhouders kunnen in de meeste gevallen niet aansprakelijk gesteld worden, slechts in bijzondere situatie. Directeuren kunnen wel aansprakelijk gesteld worden als ze hun werk niet goed doen. Dat heet bestuursaansprakelijkheid. Dus stel je voor je bent in je eentje en je bent aandeelhouder en directeur, dan kan je aansprakelijk gesteld worden als je je werk gewoon niet goed doet. Als jij je bestuurswerkzaamheden niet serieus neemt en je doet het gewoon niet goed, dan kan je aansprakelijk gesteld worden. Maar doe je gewoon je werkzaamheden gewoon goed en het gaat een keer mis, gewoon met het bedrijf zelf, en het is niet aan jou te verwijten, dan is niks aan de hand. Dus zo ziet een BV eruit. Dus met andere woorden, je kan meerdere bestuurders hebben en één aandeelhouder. Je kan ook meerdere aandeelhouders of wat dan ook. Maar in ieder geval, dit is de BV. En BV heeft rechtspersoonlijkheid. Ik ga je straks even een wet laten zien waar je dat precies kan vinden, zodat je alles rustig zelf kan doorlezen. Dus dit is een rechtspersoon. Wij noemen dat meestal RP. Het is belangrijk om te weten dat de wet altijd bovenaan staat. In een bepaalde situatie heb je verdragen die ook boven de wet staan. Maar daar ga ik nu niet over hebben. Daarnaast heb je statuten. De statuten van een BV is gewoon puur de regels van een BV. Of in ieder geval de ruggengraat van een BV. Dat zegt eigenlijk van wat de BV doet en wat de BV niet doet. En hoe het gedraaid moet worden volgens statuten. En onder de wet komt altijd de statuten van de BV. En het kan ook zo zijn dat bepaalde BV beleidsregels heeft. En die komt eronder. Want soms kan het zo zijn dat regels in strijd zijn met statuten. Dan gaat wat in de statuten staat altijd voor ten opzichte van beleidsregel. Dit is gewoon later belangrijk als jij bijvoorbeeld gaat groeien en je wilt beleidsregels maken. Dan moeten beleidsregels wel in overeenstemming zijn met statuten. En je statuten moet in overeenstemming zijn met de wet. En vaak is dat zo vooral als het opgericht is door een notaris. Wat jij moet weten is, een BV wordt altijd opgericht door een notaris. Wat jij online vindt zijn altijd tussenpersonen. Maar onthoud dit dus. Dit is de wet. Statuten. En dit zijn beleidsregels. Vaak als je ergens werkt noemen ze het gewoon beleidsregels of andere vormen of wat dan ook. In ieder geval, het komt erop neer, richtlijnen, beleidsregels van het bedrijf. Moet er overeenstemming zijn met statuten. Als het opgesteld is door een professioneel bedrijf, dan is dit vaak in overeenstemming met statuten. We gaan even naar Google. Als je de regels wil weten over BV oprichten, typ je gewoon BV in BW. Ik heb dat net even opgezocht, want dat is de snelste manier om hier te komen. Je hebt wetten.overheid.nl. Daar vind je alle wetten die up-to-date zijn. Deze zijn vaak niet up-to-date. Dus met andere woorden, wetten.overheid is een overheidswebsite waar je wetten kan vinden. En dit website is gewoon vernieuwd een tijdje al en het werkt mooi. En die kan je ook gebruiken. Dus dit is altijd up-to-date. Je drukt erop. Dus wetten.overheid.nl. Kijk, hier kom je bij boek 2. De regels over BV vind je vaak in boek 2, want het gaat over rechtspersonen. En daarin vind je gewoon alles wat je moet weten. Maar het kan ook zijn dat specifieke regels ergens anders staat,
Deze website helpt je ermee om die regels snel te vinden. Hier vind je de regels, commentaren over commentaren op bepaalde regels of wat dan ook, vind je hier niet zo snel. Rechtspraken of wat dan ook, vind je ook hier niet zo snel. Het gaat erom dat je weet waar de regels zijn. Hier kan je de regels gewoon downloaden, printen of hoe je dan wil en ook linken naar je website. Maar belangrijk is dit. Ik kan bijvoorbeeld hier kijken welke artikelen of welke wetten of welke richtlijnen hier van toepassing aan zijn. En met richtlijnen bedoel ik de richtlijnen van de overheid en niet richtlijnen van een BV zelf. Bepaalde bedrijven hebben regelingen en richtlijnen die ze gebruiken en daar kan je hier gewoon bekijken. En je kan zelf rechtspraken bekijken. Dus hier kan je gewoon alles vinden wat je moet weten. Dus we hebben het nu over de BV. Gaan we ook even de BV opzoeken. Hier vind je ook bij artikel 3 wat rechtspersonen zijn. Dus welke organisatie een rechtspersoon rechtspersoonlijkheid hebben. Dus dat zijn vereniging, coöperatie en al alles wat hier staat in ieder geval. Dus hier heb je een beeld waar je de regels kan vinden. Ga je laten zien waar je de regels van een BV kan vinden. We zijn bij boek 2. Boek 2 is opgedeeld in titels en de titels zijn genoemd naar de rechtspersonen. Dus als er staat BV of besloten vennootschap, dan vind je hier alle regels wat je moet weten over vennootschap. In de algemene bepalingen staat alles dat geldt voor alle rechtspersonen in boek 2. Dus dat kan je gewoon met de algemene bepalingen vinden. Maar specifieke regels over de BV vind je hier bij titel 5. En dan kan je gewoon dit gewoon doornemen. Soms vind je online artikelen die bepaalde dingen roepen of wat dan ook. Ja, dat is allemaal heel leuk en aardig, maar soms gaat het niet diep genoeg of in ieder geval het vertelt jou niet wat daadwerkelijk speelt. Wil je meer weten over bepaalde onderwerpen, dan kan je dat gewoon hier vinden. Dan kan je gewoon hier kijken van hoe je ermee moet omgaan. Dus hier vind je gewoon algemene bepalingen hoe een BV wordt opgericht en wie doet het. En het komt erop neer, notaris. Wat je vaak online ziet is dat je tussenpersonen hebt die claimen dat ze een BV snel voor je oprichten. Maar het komt er eigenlijk erop neer dat ze tussenpersonen zijn. En de notaris richt de BV op en je moet een afspraak maken om langs de notaris te gaan. Ik ga je zo direct even laten zien. Maar in ieder geval, alle regels over BV kan je gewoon hier gewoon doorlezen. Heb je vragen erover? Neem gerust contact met me op of laat me hieronder weten wat jouw vraag precies is. Ik ga je nu laten zien hoe het zit met BV oprichten. Dus we gaan even naar Google. Ik ga je ook laten zien dat sommige dingen dat mensen aanbieden overbodig is. En dat jij het ergens anders zelf kan doen of goedkoper kan krijgen. We gaan een BV oprichten. Dus BV oprichten. Zoals je hier kan zien krijgen over de volgende resultaten. Ik heb net even alles doorgenomen. En wat je vaak ziet is dat dit is een oud bedrijf. Of in ieder geval een oud website. Die heeft vroeger gewoon aan het artikel geschreven over BV. En hier staat 5 tips waarom u geen BV moet oprichten. Dit is een clickbait. Dit betekent dat mensen gewoon erop klikken om informatie over te winnen. En vervolgens zegt hij van, hey, als je BV wil oprichten, dan moet je dat via mij doen. Dit is een clickbait, pas ermee op, gewoon je gezond verstand gebruiken. En daarnaast heb je dit bedrijf, Fun24, ik heb goede ervaringen met hun. Maar zij proberen je ook hier abonnementen aan te smeren. Want 245 klinkt leuk, maar daarnaast doen ze upsells. Dat is een marketing trucje, dus met andere woorden. Hey, vanaf bij ons krijg je het voor zo goedkoop, maar je moet wel je abonnement aangaan met ons. Of wat dan ook. Dus ik heb goede ervaring met hun, maar als ik goed heb, als je bij hun opricht, dan zit je ook rond de 300. En wat interessant hierbij is dat je hebt bepaalde bedrijven, volgens mij waren deze twee, die werken samen. En omdat ze samenwerken, komt het eigenlijk op hetzelfde neer. Zij zijn tussenpersonen. Zij schakelen gewoon iemand in Nederland in om het op te richten voor jou. Als je zelf naar een notaris gaat en je wilt advies of wat dan ook, dan wordt het iets duurder, want de notaris moet tijd voor jou vrijmaken. Vervolgens gaat hij per uur rekenen, of wat dan ook. Dus dan lopen de kosten snel hoger op. Dus de tussenpersoon heeft zijn voordelen, maar je moet wel weten wat je aan het doen bent. Bij het oprichten van een BV komt veel bij kijken. Maar je kan het gewoon zelf doen door zelf even de regels door te nemen, zodat jij weet waar je rekening moet houden. En de laatste ding. Als je een BV gaat oprichten en je bent directeur groot aandeelhouder, dan moet je zelf salaris uitkeren. Daarbij ben je verplicht om een salarisadministratie te houden. Wil je dat zelf doen, dan kan je gewoon bij loon.nl kan je gewoon de software gaan downloaden. Betaal je 1 bedrag per jaar en dan kan je het gewoon zelf doen. Wat je ook kan doen is gewoon kijken welke
organisatie jou daarbij kunnen helpen. Dus met andere woorden, je salarisadministratie uitbesteden, zodat jij kan focussen op je bedrijf. Let op, een bedrijf draait alleen maar als je kan verkopen. En als je geen klanten hebt, dan draait het niet. Dus je moet altijd ervoor zorgen dat je klanten hebt, zodat je bedrijf begint te draaien. Zijn jullie gekomen aan het einde van deze video? Heb je specifieke vragen over de BV of loop je ergens tegenaan? Neem gerust contact met mij op. Ben je nieuw bij deze kanaal? Vergeet niet te abonneren. Heb je wat gehad aan deze video? Deel het met je familie, vrienden, businesspartners. Tot in de volgende video.